dat is immers toes. Max ook niet druk mee dat mensen een gedicht in den hof hebben en een brandweerwagen op. Ja, een brandweerwagen op de oprit met een wielklem. Maar of ze de deur openmaken, dat is altijd... Goeiedag. Goeiedag, Gies Spits. Bas van der Smaan. Ja, goeiedag Bas. Programma onderweg. Jazeker, ja. Want dat kent je? Klein beetje. Een klein beetje. Ja, vertel. Je mag ook rustig toegeven dat je het nog nooit gezien hebt. We zullen het biloten. We zullen het biloten. Goeiedag. Mag niks uit, mag Ja, niks uit. Giek op hier vanwege het Nou. vullen van het gedicht. Ja, laten Ja. we door eens mee beginnen. Jazeker. Leuk. Vertel, waarom A, een gedicht in den hof Ja, en waarom B, dat gedicht in den hof? dat is een eigen gedicht. Ja? Ik heb inmiddels 2 bundels doen verschijnen. En een van die bundels, de eerste bundel, staat ook dit gedicht. En ik had al eerder een gedicht in den hof. En wie de tweede keer dacht ik, het moet iets weren. Wat langer kan blijven staan. En wat ik eventueel ook het gedicht weer eens een keer opnieuw kan verversen, kan vernieuwen. En toen ben ik erachter gekomen om mijn glaasplaten geboeken. En achter die glaasplaat zit een belettering. Die belettering kan ze er mooi afholen, zodat de plaat weer schoon is. En als ik dan een ander gedicht erop wil hebben, dan log ik dat gewoon op die manier weer. Ja, oké. dat is het idee achter het gedicht bij mij in den hof. En voor B-gangers, die pakken het op. Ja. Ja, en dan zit je in de woonkamer op de bank en dan... Nee, sta je ja, door ja. En dan Nou, ik werd er net op een tent gemaakt, dan staat immers die gedichten lezen. ja. En vervolgens zit niveau, ze stonden te filmen. Dan staat iemand met een camera. Nou, nu stond hij bij mij aan de deur. Ja, want we rijden met de Kiektorstijd ons uit, hè? Ja. En we rijden altijd à l'improvies door de provincie op zoek naar verhalen. Aha. En als we ergens door getriggerd werden. Ja. En ik zoog, ja, dus juist natuurlijk direct het roeien gevaarte. Dat is niet van ons. Ah, Dat is van mijn schoonzoon en dochter. Dat is niet van ons. Dus dat heeft niks met poëzie te maken. oké. Maar, want ik zie, er leed een, ja, is het nog in aanbouw? Camper in aanbouw? Hij is gestript en hij gaat weer opnieuw ingericht weer. Oh, dus Ja. het was al een campertje of zo? Dat was al een camper, ja. Ja, En waar had hij dat gevonden? Want volgens mij... Oestrik. Oestrik. Dus de schoonzoon had hem zelf in Oestrik Ja, gehaald? via internet is het dus door bij gekomen. Maar nu wordt je wel alle kanten uit, hè? Ja, maar Van dat doen we altijd. Van poëzie naar Ja? kleinkinder, werk. Je ziet hier waar komen, naar aanleiding van... Nou ja, dus we zogen Ørsted en daarna zoog ik van, daar stiert wat in den hof. Aha. En dan ga je ze dat lezen, een gedicht over de wind. Ja, Dat me een beetje denken aan De Eenzame Fietser van Boudewijn de Groot. oké. Ja. Hè? Maar ik dacht dat het misschien te maken had met het feit dat morgen een gedicht in de openbare ruimte onthuld gaat worden bij de Martinenschool in Venlo. Van nog. Niet van mij. ik ben een van de mensen van Stichting Venlo Poëzie. Ik ben de secretaris. Kijk. Herman van Wij is de voorzitter. Voormalig stadsdichter van Venlo. En als Stichting Venlo Poëzie plaatsen wij poëzie in de openbare ruimte. En dat doen we dus al enkele jaren. Er zijn inmiddels 8 plaatsen gerealiseerd. Morgen wordt dat plaats nummer 9. En de Martinenschool is een basisschool in het centrum van Venlo. En dat vonden we een mooie plek. Die leed aan het Rosarium. Ook een hele bijzondere plek in het Venlose. En we zien in contact geraakt met de directeur van de school. En we hebben een project ontwikkeld. We zien met groep 6 en 7 zien we aan de slag gegaan. Met een drietal lessen naar die kinderen toe. En, Over poëzie. over poëzie. En uit die lessen is een gedicht tevoorschijn gekomen van al die kinderen. Die hebben wat gemaakt. Wie zien het gaan lezen. En dan zien we gaan schriften. En uit die schrifting is het gedicht wat morgen onthuld gaat worden. Is dat een samengesteld gedicht? Een samengesteld gedicht. Uit alles wat de leerlingen hebben aangedragen. Yes. Dus dan Ja. praten ze over kinderen van een jaar of 10.
11? Ja, van groep 6, 6 en 7 7? tot 8. Hè? Dus tot de leeftijd van 12 jaar toe. Ja. Kent je het gedicht Uit de Kop? Zal ik het even pakken? Ja, Geer. Doe. Als Emus gepassioneerd over poëzie kan praten, dan is het meneer Smeets uit Venlo al. Want probeer even, voordat we het gewoon lezen, Ja. probeer even te verkloren, ook passie voor poëzie. Waar komt die vanaf? Mijn passie van poëzie komt eigenlijk oorspronkelijk aan van een tijd dat ik in Amsterdam mijn leraaropleiding heb gevolgd. En daar hadden we een docent in Nederlands. En die gaf voor zich een moment een opdracht om aan de hand van een foto iets te schrijven. En dat schrijven heeft mij toen gebracht tot een paar regels, misschien 6, 7 regels, van een stukje poëzie. En vervolgens ben ik dan met vier gegaan. Hoe lang is dat geleden? Dan praat ik... Leraaropleiding in Amsterdam. Ja. Dan praat ik over ruim 44 jaar geleden. En toen, Ja. wat voor foto was het? Weet je dat nog? Ja, dat ging over een afbeelding dat Emus een hand bij zijn oor hield. En het gedicht had als titel Non-verbaal. Ja. En laat ik nou nadien Ja. via het regulier onderwijs terecht zien gekomen in het bijzonder onderwijs, speciaal onderwijs. En dat ik 32 jaar met dove kinderen heb gewerkt. Dus het heeft super te zien. Dat gedicht heb ik ergens hergebracht. Bizar. Ja, is dat bizar? Het is bijzonder. Het is mooi. Bijzonder bizar of bizar bijzonder. Maakt niet uit, maar wel heel bijzonder inderdaad. Je 32 jaar. Ja. En in een tijd heb ik me regelmatig bezig gehouden met poëzie. Ik reisde iedere dag met een trein van Venlo via Eindhoven naar Vught. En er waren zat momenten bij dat ik met pen en papier bezig was in een trein om die eerste woord, die eerste regeltjes op te schrijven. En zo verscheen er in de loop van de tijd poëzie. En op een gegeven moment ben ik gaan schiften. En ik heb ook iemand een tolver gehad, die daar wat meer mee bezig was in het Venlo-Semus. En die zei, ja, er zitten hele mooie dingen bij. Ja. En ik heb voor een zomervakantie alles nog eens een keer op tafel gelegd en gekeken. En er is de eerste bundel gekomen. En die bundel heeft als titel, op dit grondgebied is iedereen welkom. En dat is een soort van metafoor. Dat grondgebied, dat ben ik zelf. En iedereen is bij mij welkom. Ik wil met iedereen delen waar ik mee bezig ben. En die is letterlijk en figuurlijk bij mij welkom. Even het gedicht van de Martinenschool. Ja. En het komt in het Rosarium te staan? Op de ziegevel van de Martinenschool. Oké, ja. Ja? Nou, gaan we het even opzoeken. Oh, wacht, ogenblik. Maar Emus die nog meer van poëzie eigenlijk kan vertellen, in de breedste zin, dat is de man waar ik met samenwerk, dat is Herman Verwij. De voorzitter van de De stichting. voorzitter van de stichting. En voormalig staatsdichter En voormalig stadsdichter. van Venlo. Ja. Is het een foto? Het is een foto van... Ja. Ik zou kijken dat ik het een beetje goed kan zien. Ja. Vandaag zegt ja. Gisteren nee. Maar morgen is het niet eens met alle twee. Als ik kon toveren, had iedereen een lach op zijn snuit. Zou vandaag morgen zijn. Wij waren allemaal rijk, want daar houd ik van. Iedereen gelijk. Oh. En dat midden in Venlo. Dat midden in Venlo. Op Venlo's grondgebied is iedereen welkom. Nou, nee. Nog eens iets te bieden. Nee, maar... Dit is door kinderen gemaakt. Dit is niet van mij. Kijk, draai hem even door naar de camera. Kijk, want zo ziet dat uit op de gevel van de Martinenschool. Is er wat van te maken? Ja. Ja, hè? Ja. Geweldig. En dat kan iedereen dus gewoon bekijken. Ja, zeker. Het ganse jaar door, dan kan ze die in het Ja, Rosarium op een bankje gaan zetten. En dan kan ze dat lezen. En Precies. dan kan ze ermee doen. Van geneten. Ja. Ja, en ondertussen huurt ze ook nog eens een keer het carillon. Vlakbij, de Martinuskerk, carillon.
Nou, een betere plek kunt ze zich niet bedenken. Genieten van poëzie en genieten van de Carl Jan. Meneer Smeets. Hartelijk dank. Ik vind echt, als ooit immers een ambassadeur voor de poëzie is, Dank je wel. dan ziet je het wel. Dank je wel. Wat een compliment. Ja, Ik ben zeer vereerd. schoon leuk.